Een viskerskip is justerjoen in de haven van Haas ramt door een vrachtskip. Het gaat mis op de 112 meter lange Abis Esberg bezieken te ontlezen. Oh ja! Bam! Zo er tegenaan. Oei. EKP Meesen die krijgt een roelleiding krijgen op een oorskip binnen het sjulgen van een onvaring. Die begon op een gegeven moment voor onze boot één anker laten vallen. Dat vond ik wel heel vreemd. En ja, hij ging dus recht op ons af en hij ging dus uitwijken. En hij ging dus recht op een vissersboot af. En we vonden dat zo vreemd waarom hij niet draaide. En we zagen gewoon met zijn neus, zijn punt zo in de zijkant van die boot varen. Het vrachtskip slacht een grutgat in het romp van de Urker viskersboot. 3 sleepboten en de KNRM slagen erin om het schip te stabiliseren met pompen. De skeer onder de FD 283 is grut. Het vrachtschip had een behoorlijke bulpsteven en die heeft zich dus hier midscheeps naar binnen gedrongen. En praten toch over een gat van 2 bij 2 meter zoals de duiker dat gisteravond heeft geconstateerd. Geluk bij een ongeluk is dat er geen mensen aan boord binnen. De rekken kan ik net in verwoenen. De eigenaars van het schip denken dat de skeer om de €1 miljoen luidt en dat het boord saai rond 8 weken uit de veert is. En dat komt min uit. De bedoeling was om vanavond uit te varen richting de visgronden. En momenteel goede visprijzen, goede besommingen, ja, goede verdiensten. Ja, dat stagneert momenteel allemaal. Dus ja, gewoon een aderlating kun je wel stellen. Hoe het ongeluk krijgt gebeuren koe is nog net bekend. Alle gedachten had de Hudde Wien een rol spelen.